Ondanks dat het nog kerstvakantie is, was het donderdagmiddag erg druk in het kunstencentrum Jeruzalem. De BSO-kinderen van de Mukkenstal kwamen namelijk een middagje cultuur snuiven. We wilden iets cultureels doen bij de Mukkenstal en omdat cultuur ook aandacht verdient, hadden we zoiets bij de Mukkenstal van dat willen we doen. En dat is een leuke activiteit en zeker in de vakantie. We hebben dansworkshops, een tekenworkshop en een muziekworkshop. Dus we hebben eigenlijk alle facetten van cultuur hier. Zo werd er in 3 groepjes gedanst bij het danshuis. Een mooie dag. Veel nieuwe kinderen die in aanraking komen met dans, met kunst, met tekenen, met muziek. En in een hele feestelijke sfeer. En, dus ja, het was een erg leuke dag. Ja. En wat vind je van het initiatief zelf? Ja, erg goed. Buiten dat ik natuurlijk vanuit Danshuis eraan mee mag werken en dat ik een hele eer vind, is het natuurlijk heel goed dat heel veel kinderen en eigenlijk ieder kind in aanraking komt met iets van kunst en daarmee dus zeg maar op een andere manier de wereld gaat ervaren. Kinderdagverblijf spelen ze natuurlijk heel veel met elkaar, maar door middel van kunst leer je op een andere manier naar elkaar te kijken en dingen uit te proberen en samen te werken op een andere manier en je ding te presenteren en daar ook een mening over gaan krijgen. Dus ik denk dat het heel waardevol is. En maakten de kinderen tussen 4 en 12 jaar muziek bij op. Ik heb de muziek verzorgd hier op slagwerk. Een slagwerkdocent buiten de Mukkenstal om. De jongens en meiden heb ik hier slagwerk laten zien en hebben slagwerk gespeeld. We hadden een dirigent, dus het was eigenlijk hartstikke leuk. Kunst hoort ook een podium te krijgen, dus de 37 kinderen lieten graag aan hun ouders zien wat ze geleerd hadden. En om dit volgend jaar nogmaals te organiseren, zoekt de Mukkenstal meer cultuurpartners, zodat ook de kindjes van de nieuwe BSO-locatie, die maandag open gaat, mee kunnen doen.